Het is nog vroeg in de ochtend. Op de boerderij kijkt Bommel het paard triest om zich heen. Hij ziet Knor, het varken, midden in zijn modderpoel liggen. De eendjes zitten gezellig bij elkaar in de vijver. Mevrouw Kip en haar kuikens maken hun ochtendwandeling. En de haan zit trots op zijn berg stro. Niemand heeft eraan gedacht, denkt Bommel triest. Maar kijk, Moestie is het zeker niet vergeten. Dag, Bommel, wuift Moestie vrolijk en stapt dan gewoon voorbij naar de modderpoel. Hij fluistert iets tegen Knor. De eendjes luisteren mee. Bommel steekt zijn nek uit om te horen wat ze zeggen. Maar het lukt niet. Brrr, ik moet weten wat er aan de hand is. En hij roept luid: Moestie! Moestie zegt nog vlug wat tegen meneer de haan en gaat dan naar zijn grote vriend. Hier ben ik, Bommel. Heb je iets nodig? Ja, zegt het paard. Ik zou wel eens willen weten wat jij tegen iedereen te vertellen hebt. Oh, maar daar heb ik nu geen tijd voor. Straks misschien. Dag! Bommel is erg teleurgesteld en laat zijn kop hangen. Maar dan, wie komt daar aan? Gelukkige verjaardag, lieve Bommel, lacht Moestie. Dit is voor jou. Je bent me dus niet vergeten. Niemand is jouw verjaardag vergeten, zegt Moestie. Kijk en luister maar. Op een rijtje stappen eerst luid snaterend de eenden voorbij. Daarachter volgen mevrouw Kip en haar kuikentjes. Ze kakelen en piepen vrolijk voor Bommel. Knor, het varken, roept: prettige verjaardag. En van op de strooberg klinkt een luid: oh, joehoe, wacht eens even. Prettige verjaardag, zegt meneer Konijn. Deze wortel is voor jou. Wel, meneer Bommel, ben je nu tevreden? Vraagt Moestie. Ik ben heel gelukkig, zegt Bommel. Jullie zijn echte vrienden. Mevrouw Schildpad is ook onderweg. Ze moet zich wel een beetje haasten of het feest is afgelopen, zegt Moestie. Ik ga kijken waar ze blijft. Zal ik even helpen, mevrouw Schildpad? Dag, Moestie. Dan gaat het misschien sneller. Goed zo, Moestie. Nu kom ik zeker op tijd voor het feest. Dag, mevrouw Schildpad, hinnikt Bommel. Wat leuk dat je er ook bent. Ik heb spijtig genoeg geen cadeautje voor je, maar dit kan ik je wel geven. Brrr, ik nodig jullie allemaal uit in mijn stal, lacht Bommel. Ik ga jullie een mooi verhaal vertellen. En ik heb ook wat lekkers. Als meneer Konijn het woord lekkers hoort, loopt hij als eerste de stal binnen. Dan volgen mevrouw Kip en haar kuikens. Dan de eenden. En dan mevrouw Schildpad en Moestie. Want niemand wil het verhaal van Bommel het paard missen.